ik zat natuurlijk behoorlijk met mijn huisdieren. Die neem je niet zomaar even op je arm en we gaan even een poosje ergens anders wonen. En we kregen een draaiboek vanuit de BAM. En daarin stond per dag waar ze waren, in welk vertrek. Dus er was ook heel goed rekening mee gehouden dat ik dagelijks een veilige plek voor de katten moest hebben. Een dikke 10. Ik kreeg zelfs briefjes om op de deur te plakken. Deur niet openen zonder toestemming van de bewoner. Omdat daar de katten zaten. Ja, geweldig. We konden ook koken en we hadden een watertappunt. En we kregen een sleutel van de promowoning om daar te kunnen douchen. En ja, perfect. Nee, ik zag hem niet tegenop. Nee, want die moest dus de keuken, de badkamer en het toilet moesten ook worden gedaan. Dus het hele huis was dus één puinhoop. Maar ik hoefde nergens aan mee te helpen. Ik hoefde alleen maar te kijken. Zo van, nou ja, het schiet wel op of het schiet niet op. Dus wel gezellig al die mannen hier rondom. Ja, het was best wel leuk. Ik was hier 's morgens om 7 uur aanwezig. En er liep niet eens chagrijn tussen eigenlijk. Tenminste, in mijn beleving niet hoor. Nee, ik vond het wel, ja. Ik heb het gewoon over me heen laten gaan. Ik kan me niet gauw ergens druk om maken hoor. Maar ik denk, nou, ik zie het wel. En ik moet zeggen, zoals het nu is, ja, prima gewoon. Beter huis voor het. Zeker weten. Ja, nou, wij zijn naar het huis gegaan wel. Want ik zag het echt niet zitten om 's morgens om 6 uur mijn bed uit te gaan. Toen kwamen we terug. Nou, je wou mijn huis niet zien hoor. Echt niet. Er was geen plekje meer wat niet verschrikkelijk vies was. Ja, het was echt heel erg. En mijn computer was gestolen. Juni of juli hebben wij een verschrikkelijke lekkage gehad van de douche boven, van de toilet, en het stroomde allemaal over de meterkast heen. Wij zijn de woning die het meeste pech heeft. Wel, nu hebben ze dus duidelijk aangegeven, voor alle storingen moet je bij de BAM zijn. Maar ik ben het daar gewoon niet mee eens. Ik heb helemaal niks te maken met de BAM. Die heeft deze verbouwing gedaan en de stroomversnelling hoort ook bij de BAM. Maar wij hebben eigenlijk met woonbaan te maken, want daar betalen we aan. Daar huren we ook van, naar mijn idee. Wie hadden jullie het meeste contact? Met Linda en Bart. En waren die van de BAM? Ja, en ze stonden echt alle dagen klaar voor je. En het maakte niet uit wat je ze vroeg. Ze probeerden alles op te lossen voor je. En dat was echt super. En af en toe dan meldde ik ook naar Linda. En ja, de ene keer krijg je wel wat te horen. En de andere keer. En af en toe dan. Want ik heb natuurlijk ook wel gemeld dat er een hoek van mijn huis natuurlijk niet op zat. Maar dan krijg je ook niks over te horen. Ik denk, nou, hij zit aan de buitenkant, want mijn huis valt niet aan elkaar of zo. Er zullen altijd mensen zijn die klagen. Dan dat het te lang duurt en weet ik veel wat allemaal. Dan lees ik dan wel eens de dat is nou 2 of 3 weken op een heel mensenleven dan. Ja, ik hou eigenlijk niet van gezeik. Er wonen hier ook veel oudere mensen. Die wonen hier vanaf het begin. En maak dingen maar eens duidelijk aan oudere mensen. Dat kan je niet in één keer doen. En een stukje nazorg heb ik erin gemist. Kijk, wij redden ons. Mijn man is erg technisch onderlegd. En een vriend van ons die een stukje terug woont ook. En, dus wij hebben het wel gered. We hebben buren er ook echt wel doorheen gesleept. Maar hiernaast bijvoorbeeld woont een Marokkaans gezin. En hun dochter regelde wel de zaakjes, maar die is niet altijd thuis. En dat stukje nazorg heb ik wel gemist. De brieven, dan kon je er langs en dan kreeg je van alles te horen. En dan kreeg je ook te zien dat we hele mooie verwarmingen zouden krijgen. En alles mooi, mooi, mooi. En dan denk ik van oké, ik maak overal foto's van. maar ja, door bezuiniging ging dat allemaal niet door. Bijvoorbeeld mijn, leuk hoor, artistiek hoor, mijn vensterbank. Dat zou gewoon een brede vensterbank worden. Daar kan je een hele mooie kus op leggen. Dan kan je een hele leuke bank van maken in de zomer, wat dan ook. Maar nou, een trappetje.
En dat zijn allemaal van die bezuinigingen. En ik denk, zeg, geef de mensen wat je zegt. En verander het niet. Als ze daar beter over hadden gecommuniceerd door gewoon domweg een briefje te maken en dat uit te draaien bij de mensen in de brievenbus te douwen, zodat ze op de hoogte waren, dan had je een hoop gemopper minder gehad. Praat met de bewoners! Ja.